Ja, Janne Wietske. Verkiezingsprogramma Partij van de Arbeid Friesland. Voor een sociaal Friesland, sterk, mooi en toek. Het was een mooi moment toen de hoofdstad van Friesland gekozen werd als culturele hoofdstad van Europa in 2018. We hadden het niet verwacht, maar we kunnen het. We zijn trots op Friesland, onze cultuur en het mooie landschap. De hele wereld moet ons zien en wij kijken naar de wereld om ons heen. We willen het samen doen met alle mensen, ook uit andere landen, met arm en rijk. We laten ons zien, met elkaar en voor elkaar, samen. Ja is het motto. Ja voor Friesland en ja voor de PvdA in Friesland. De PvdA wil vooruitgang. Niet alleen maar meer geld, maar vooral meer geluk en gezondheid. Gelukkige mensen en een schone bodem, lucht en water. Dat is voor ons belangrijk. Er moet veel geregeld worden. Er komen minder jongeren en steeds meer ouderen. De economie loopt nog niet goed. De scholen en de bedrijven moeten nog beter samenwerken. Aardgas en aardolie raken op in de wereld. Maar het gaat ons in Friesland lukken om dat allemaal te regelen. We kunnen dat best. Er is hier ruimte en rust. We kunnen hard werken en we doen het met elkaar. We werken ook samen met gemeenten, andere provincies, het Rijk, bedrijven en nog veel meer. Zo worden onze wensen omgezet in daden. We willen voor iedereen een goede baan of een goede opleiding. Dan hebben we een fijn leven en werken we aan de toekomst. Veel mensen zijn onzeker. Heb ik straks nog werk? Hoe komt het met de zorg? Kan ik straks nog wel goed wonen? Hoe komt het met de natuur? Op deze vragen moeten we antwoorden bedenken. Maar wel antwoorden die passen bij de ideeën van de PvdA. Mensen met goede ideeën zijn altijd welkom bij ons. We werken graag met ze samen. Aan de slag. Janne Wietske de Vries.